Hallo, ik heb een bijzonder woord van God voor je. Open je hart en laat God rechtstreeks spreken tot jou. Hier komt het woord van God. Mijn kind, als jij wist wie ik ben, dan zou jij ontdekken wie jij zelf bent. En dan zou jij instantelijk worden opgenomen in mijn eeuwige liefde. Want dat is de weg die ik met jou wil gaan. Ik wil mijzelf aan jou openbaren. Ik wil jou tonen wie ik ben. En in dat tonen wie ik ben, wil ik jou laten zien wie jij bent. Om jou wakker te maken, ben ik naar jou toegekomen. In Jezus Christus. En in Jezus heb ik jou wakker gemaakt. Opdat jij mag ontdekken wie ik ben. Jij bent op reis in deze ontdekkingstocht. Maar je staat er niet alleen voor. Ik heb mijn geest gezonden om jou te openbaren. Om jou te brengen in een hogere waarheid. Om de schellen van je ogen weg te halen. Opdat jij de ene waarheid naar de andere mag ontdekken. En de leugen waar jij in vast bent gebonden van je af zal vallen. En dan zul jij ontdekken wie jij bent. Dan zul je ontdekken wie ik ben. En dan kan ik mijn liefde, mijn hele wezen met jou delen. Want dat is jouw bestemming. Om voor eeuwig in mijn koninkrijk alle rijkdommen die ik heb met jou te kunnen delen. Mijn liefde gaat naar jou uit. Laat mijn geest toe. Laat mij jou onderwijzen in de schatten van mijn hemels koninkrijk. En je zult veranderd worden van heerlijkheid tot heerlijkheid. Want jij bent mijn geliefd kind. En ik zal alles met jou delen. Open je hart. En er zullen wonderen gebeuren. Open je ogen voor mijn liefde. Voor mijn onderwijzing. En laat los alles wat niet bij je hoort. En je zult ervaren dat de grote vrijheid je leven zal binnenstromen. En dat je zult groeien in een liefde die je nooit van tevoren had kunnen bedenken. Open je hart en je zult mijn liefde gaan ervaren en mijn onderwijzing. Zo spreekt de Heer. Dat is een bijzonder woord voor jou. Luister nog maar eens naar en laat het diep tot je doordringen. En laat zijn geest jouw hart vervullen. En laat alles wat niet bij jou hoort los. Dankjewel. Ik ga nog voor je bidden. Hemelse Vader, ik wil u danken dat u wil spreken in ons leven. Dat u er alles voor over heeft gehad om ons te brengen in onze goddelijke bestemming. En ik bid hier dat die woorden die net gesproken zijn, die waarheid en leven bevatten, Heer, dat die leven zullen wekken. Heer, en dat die ons zullen brengen in uw eeuwige liefde steeds meer en meer. Dat we steeds meer en meer van u zullen ontdekken. En zullen groeien in gemeenschap met uw liefde. Dank u wel dat uw liefde naar ons uitgaat. En dat u er alles aan heeft gedaan om ons hart te bereiken. Dank u voor uw eeuwige liefde. Amen.